Daisy, Spidey en Glendy. Doe maar. Judith, probeer ik even alleen nog maar uniek te rijden. Hey. Ik zou het je bouwen als het thuis bent, zou ik dat wel fijn vinden. Dan ben ik net alleen nog, als er wat gebeurt. Dus Bouke die is in de stal bezig. Oh. Zo uniek. Ja. Dit is de eerste keer dat ik buiten op de dik riet, maar uniek. En daar komen de buren al zien. Ja, dit was net juist zo natuurlijk. Hier en hinder op de dik. Daar. Hij is wel een beetje nieuwsgierig. Ja, hij
Ja, hij vindt het spannend. Ja, die... Tassen krijgt echt van dat hij daar in het hoofd van... Ja. Oh. Ja. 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 Maar in de bak vindt het nog spannend, hè? Oké. Ja. Johnny is even in de bak. Hey. Weer dames. Hebben we hier. Even zien. Dit is Hester. Dat is Frida. En Jildo. En Jacobien. Ze vinden net zo aardig en Jacobien, dus die hebben we daar even. Vooral Jildo weer net zo aardig. Nee, doe je. Reina. Ja. Ja, Reina met... Alleen nog. Hey! Hey! Oh! Net niet. Oké. Dit is Sanne. Want er moeten nou echt 2 per se bij elkaar. Die moet eruit. Nee. Hey Joeke. Hey Mathilde. Hey Bjarni. Hey Spidey. Ik wel. Oh ja. Ik zal even helpen. Hoi.